Dan hebben we nog even, MVV heeft natuurlijk vandaag niet nog kunnen scoren tegen Dordrecht. De wedstrijd gestaakt, vandaag uitgespeeld, 10 minuutjes. Spannende wedstrijd. Maar we hebben coach Maurice van Berne gevraagd van hoe zit het nou met jouw eigen carrière? Want het contract dat loopt af en de gesprekken die willen toch moeten beginnen. Dit is wat hij zegt. Er zijn wel contact wanneer we die gesprekken gaan voeren. Met de zaakwaarnemer. Dus ik hoop deze week er iets van mee te krijgen. Of in ieder geval op korte termijn. Is het jouw ambitie om er nog seizoen aan vast te plakken in Maastricht? Ja, daar heb ik het volgens mij al vaker gezegd. Ik heb die heel goed naar mijn zin. En ik ben nog niet uitgeleerd. En ik zie hier nog steeds de mogelijkheden met de club en met deze spelersgroep om de volgende stappen te zetten. Dus ja, ik ben hier nog niet klaar. Ja, klinkt logisch. En ik heb nog geen andere club. Trouwens, prima microfoon, mooi logo. L1, super marketing gedaan, maar dat even terzijde. Dank. Het is op zich vreemd dat hij met nog maar 2 maanden te gaan, dat hij nog niet definitief weet of hij wel dan niet trainer kan worden. Want we hebben het hier vaker besproken. Hij heeft het vorig jaar top gedaan. Heeft het dit jaar relatief goed gedaan na een hele slechte start. Hij staat nog altijd maar 2 of 3 punten onder een na-competitieplek. Waar ze zijn spits hebben weggehaald, ook nog. Hè? Ja, ook nog eens een keer aan spits. Ja, wat dat betreft, wie haal je ervoor in de plaats? Is ook vertrokken natuurlijk in de zomer. Ja, van mij zou die mogen blijven. Misschien heeft de directie of het bestuur van MVV andere plannen. En willen ze daar geloof ik niks van dat hij van jou mag blijven. Volgens mij zie je er ook liever iemand anders. Nee. Van mij zou die mogen blijven. Ik vind hij heeft het goed gedaan. Ja, je bent de hele tijd voor mij aan het praten. Daar moeten we een keer gaan afleren. Ja, maar dat moet wel. Anders ik ga over mijn eigen woorden. Ik vind dat die jongen, nogmaals, heeft vorig jaar goed gedaan. Doet het nu boven verwachting met een middelmatig elftal. Dus hij doet het goed. Maar als je hogere ambities hebt als MVV, ik zeg maar wat, als die 2,2 miljoen komt van die Amerikanen en willen ze misschien naar een hogere stap gaan, dan komt er misschien een trainer in beeld die een hogere reputatie heeft. Hij zegt zelf, ik heb nog veel te leren. Ja. Van wie leert hij dat? Dat is een goede vraag. Nou, en dat is denk ik ook wat MVV's clubs van de praktijk is dit denk ik dat hij bedoelt. Die het goed gedaan heeft, maar wel kan die dat team verder brengen. Ik erger me al weken aan het feit dat hij steeds dezelfde spelers wisselt. En steeds wacht tot ongeveer 10 minuten voor tijd. Dat ik denk van zo'n wedstrijd. De makkelijke spelers eruit halen ook. Ja, Soer had gewoon in de rust gewisseld moeten worden vrijdag. Maar dat moet je dus nog echt slecht. En dat zijn dingen, denk ik, van ja, weet je. Maar jij zou Van Berne niet verlengen dan? Nou ja, als hij zelf zegt van nou goed, ik heb nog veel te leren. Dan denk ik van ja, wat is dan, wie is dat dan binnen de club die kan me helpen? Wie kan hem meer persoonlijkheid geven en meer daadkracht geven? Geef zelf eens antwoord op die vraag. Wie zou dat kunnen zijn? Hij heeft natuurlijk 2 jaar geleden in de beginfase met Van Marwijk heel erg nauw samengewerkt. Toen Ruben er nog was. Vervolgens heeft Van Marwijk wat afstand genomen omdat Ruben zich ontwikkelde. Aan wat heel logisch is. Maar daar moet hij naar op zoek, denk ik. En dat moet hij misschien ook met de MVV bespreken. Van wie zou mij kunnen helpen om beter te worden, waardoor ook het team wat beter wordt. Roberto, bedoelt hij niet met leren ook gewoon meer ervaring, meer uren, vlieguren gewoon? Ja, maar dan moet je, ja goed, ik denk ontwikkelen, dat moet ook soms pijn doen. En dat is dan een voorbeeld wat ik aanhaal. Dan moet je Soeren durven te wisselen, is wel je aanvoerder. Maar als hij niet goed speelt, dan wissel je hem gewoon, klaar. En dat doet hij niet. En dat vind ik een voorbeeld, zeg maar. En anders schrijven we onze vriend van de show, Kevin Hoflander, voor. Maurice, vind je ervan? Maar dat wist ik al. Dat zei je de vorige keer al. Ja, Kevin mag van mij gerust, maar ik vind gewoon dat Maurice voor mij zeker niet weg. Maar Maurice het heel goed gedaan heeft met hele beperkte middelen bij MVV. Zeker. Ook dit seizoen. Ja, en Pepijn Leiders. Als hij een stap wil maken, denk ik een beetje aan hoe het nu bij Utrecht aan toe gaat. Die trainer die daar zit, assistenttrainer die daar zit, die heeft op eigen benen gestaan in Eindhoven. Ja. Ik denk dat hij onder een ervaren trainer misschien nog wat figuren moet maken. Denk ik. Ja.